we gaan ervan uit dat we het oproemen. Dat ieder zijn eigen spul eruit haalt. En dan gaat de wielen erin. Nou scheur ik hier poppenhuizen. Maar de vrienden keer zijn je al heel iets nieuws hoe die poppenhuizen in heer. Ja, wij dachten de bielen gaat erin. Die mat erin. Maar gelukkig hebben we een plakje gevonden. Voor het hele, alle poppenhuizen. Ik heb even om je heen jongen, maar ik zie geen billen. Nee, gelukkig goede dat net. Wij hebben een heel wies mooi poppenhuis. Heel trots dat we dat zo mooi kunnen maken hebben. En dan moet het voort de spintel stopte en dan gaan we er maar heen. En nu ben we in Workum. In het Museum voor Kerkelijke Kunst. En deze, die moet erop. Nou jongens. Roentje. Wij hebben begrepen dat het voor een groot patroon te tanken is dat het woordje erachter net in op mijn haat bedaren is. Nou, dat is wel een soort credit. Maar het is zo, ik ben de Westertjen en mij nog in hier in Workum bij. En wij waren allebei ontzettend enthousiast. Direct dus mooi, mooi. Oh, dat moesten wij eigenlijk in ons museum hebben. Dat zou heel mooi wezen. En dan mag ik eerlijk wezen, de rest van het bestuur wie net zo enthousiast. Maar ja, totdat wij dus wel enthousiast waren, hebben ze tassen voor gekregen. En nou gaat het toch gebeuren. Ben je al een beetje voorzichtig, mooi goed? Ja, ik dacht heel voorzichtig. Maar het is zo verschrikkelijk al iets. Ja, ik ga al een paar keer wat erin liggen. Ja, nou, dat is ook zo. Dat is zo brik, dus dat reed ik naar beneden. Toen op touw werd. Ja. Het is echt monnikenwerk. Ja, dat is... Nou, je ziet toen ik wel tijd, nou. Als je alles verhuist, de deur dit dichtdogen van nou jongens, 34 jaar hebben we afsluiten, dat is gebeurd. En toch gaat je weer een stuk verder. Nou, dat is geweldig. Ik kom uit Afghanistan. Al 16 jaar ik woon in Nederland. Met 15 jaar in Grauw. 10 jaar vrachtwagenchauffeur geweest, de afgelopen 10 jaar. Eindelijk heb ik besloten met taxibedrijf begonnen. In Grauw was geen taxi. Ik dacht, dat is makkelijker ook voor mij in mijn leeftijd. Nou, u wordt een beetje oud? Ja, het is een soort ouder. Hoe bevalt het? Ja, dat is heel goed. Tot nu is ik ben tevreden, helemaal goed. Is het autorijden ook anders in Afghanistan dan in de omgeving Grauw? Ja, helemaal anders. Daar is een heel andere situatie.
bergen, sneeuw, veel sneeuw en met ketting in de winter. En zomer ook slechte wegdekken, geen borden. In de afgelopen 30 jaar was oorlog geweest, alles kapot gegaan. Ja. Dat is heel anders dan hier. Dat is gevaarlijk. Elke dag nu gebeuren heel veel ongelukken. Veel mensen gaan dood door de ongelukken. Ja, we hebben het horen van televisie en van media. Goeie. Nou, goeie. Nou, Wat ben je aan het doen? dat ben wij aan het Nou, doen. Wij zijn even aan het biemzagen, hè? Wist hem. En we hebben wel aardig willen bij zetten zien. Ja, ja, proddelal. Ja. Maar denk maar door, dan hou je het net vol, hè? Zo je werk, hè? Ja, dat zeg. Ja, bliksem. Dit is altijd vrijwilligerswerk, hè? Er moet niks, er hoeft alleen maar. Nou ja, als het hoeft, dan is het leuk. Ja, dat is spiers We hebben een mooi plugje met elkaar, dus het is altijd leuk om met elkaar de dingen te doen. Ja, daar kan je agressie een beetje op afgeven, hè? Ja? Ja. En wat voor agressie is het dan? Ja, Waar komt die waai, die agressie? ja, waar komt die waai? Ja, verder ben ik wel een stil mansje eigenlijk, maar Ja? Als je die takken zorgen, dan ga je los? ja, dan gaan we los. Ja. Om huis heen, dan laat ik het een beetje staan, maar in de vrije natuur vind ik het noffelijk werk te doen. Is dat eigenlijk gevaarlijk werk? Ja, het is wel wat gevaarlijk. De mensen in mijn huis wel. Kijk u de bed er net bij halen.